Deze videoclip gaat over radical prostatectomy, de meest gebruikelijke vorm van definitieve prostaatkankertherapie. Radical prostatectomy betekent de volledige verwijdering van de prostaat door chirurgische middelen. Dit wordt traditioneel gedaan door te snijden van de navel tot het bekkenbod. De prostaat wordt volledig verwijderd samen met de zaadblaas. In de meeste gevallen kunnen zenuwvezels die verantwoordelijk zijn voor erectie gered worden. Lymfeklieren die wellicht geïnfecteerd zijn met kanker worden ook verwijderd. Vervolgens worden de blaas en de plasbuis subtiel samengehecht. Wij introduceren een katheder die 1 tot 2 weken daar blijft. Er zijn 2 grote voordelen van radical prostatectomy. Ten eerste, het prostaatcarcinoma wordt volledig verwijderd. Ten tweede, wij krijgen vitale informaties met betrekking tot de kanker zelf. Vanaf het moment dat we weten of de tumor al de prostaatkapsule heeft verbroken of de lymfeklieren geïnfiltreerd heeft, kunnen we een potentieel nodige follow-up therapie onmiddellijk en effectief doorvoeren. Zoals met elke therapie zijn er risico's. Zij betreffen continentie en potentie. De sluitspier van de blaas ligt direct voor de prostaat. Of volledige functionaliteit hersteld kan worden, hangt vooral af van de vaardigheden van de chirurg en de leeftijd van de patiënt. Deze urinaire incontinentie lost zich normaal vanzelf op, na afloop van de genezingsproces ergens tussen 6 en 24 weken. 3 tot 6 maanden na de operatie raken alleen nog 2% van onze patiënten af en toe nog urine kwijt. Dus vraag onze chirurg over het percentage van incontinentie met zijn patiënten. De prostaat produceert seminale vocht. Dus vanaf het moment dat de prostaat verwijderd is, wordt er geen zaad meer uitgelekt. Mannen ervaren echter nog steeds een normale orgasmus. De zenuwen die verantwoordelijk zijn voor erectie hebben directe contact met de prostaat. Bij gevolg kunnen beschadigen van de zenuwen nooit volledig worden uitgesloten, zelfs met de grootste nauwlettendheid. De nodige tijd voor de genezing en de kwaliteit van de erectie hangen vooral af van de leeftijd van de patiënt en hun potentieel risico. PDE5-inhibitoren zoals Viagra, Cialis en Levitra kunnen als steun gebruikt worden. Dit is waar het concept van Kiel wordt ingezet. Patiënten krijgen na de ingreep een lage dosis van PDE5-inhibitoren voor meerdere maanden, die de zuurstoftoevoer van de penis verbeteren en daarmee ook de erectiele functie. Tegenwoordig is bij de meerderheid van gevallen van radical prostatectomy niet meer een open operatie nodig. In plaats daarvan wordt geopereerd met een robot. De Da Vinci-operatie met de assistentie van een robot is waarschijnlijk de grootste chirurgische innovatie van de laatste 30 jaar. De kleine instrumenten worden geïntroduceerd met minuscule ingrepen in het menselijk lichaam. Dan controleert de chirurg. Da Vinci's instrumenten zijn extreem bewegelijk. Elke beweging door de hand van de chirurg wordt direct getransfereerd. Verder is Da Vinci uitgerust met een stereoscopische camera, die chirurgen met een vergroot 3D HD-beeld verzorgt. Het effect is alsof artsen verkleinerd waren en in het lichaam van de patiënt zijn gebeamd. Dit maakt operaties mogelijk die vroeger onmogelijk waren. Met betrekking tot prostaatkanker heeft dit extreem positieve effecten op het redden van zenuwen. Onze kliniek in Kiel heeft een speciale soort van intraoperatieve diagnostiek. De prostaat wordt totaal gescheiden van de blaas en de blaasbuis en eruit gehaald. Pathologen snijden volledige delen van de voor- en achterkant af en onderzoeken terwijl de operatie nog steeds in gang is. Traditioneel wordt alleen een geïsoleerd monster genomen. Kiel's OncoSafe concept gebruikt volledige delen van de prostaatrand die histologisch onderzocht zijn. Dit zorgt voor een maximum aan zekerheid in het verwijderen van alle kankercellen. Het vergelijken van standaard intraoperatieve diagnostiek met uiteindelijke histologische resultaten laat een 83 tot 87% juistheid zien. Kiel's OncoSafe method heeft een 95% correctheid. Er is nog een voordeel van de Da Vinci-operatie. In het geval van Extended Lymph Adenectomy, welke nodig is in alle patiënten die een Gleason score van 7B en hoger hebben, operatie met de hulp van een robot maakt een preciezere en uitgebreidere verwijdering van de lymfeklieren mogelijk, met minder bijwerkingen. Ten slotte gaan we de traditionele en de met een robot gesteunde prostatectomie vergelijken.
Da Vinci gebruikt minuscule ingrepen voor toegang in plaats van een lange sectie door de buik. De katheter kan eerder weggehaald worden. Het redden van zenuwen wordt verbeterd, er is minder verlies van bloed en minder pijn. En snellere genezing. Het verwijderen van lymfeklieren is effectiever, preciezer en heeft minder bijwerkingen. Met deze technologie zijn continentie en erectiele functie na het chirurgische verwijderen van de prostaat uitstekend. Voor mij persoonlijk is dit door middel van een robot geassisteerde Da Vinci prostatectomie de best beschikbare therapieoptie voor prostaatkanker.